Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over een heel beperkt deel van het front in Zuid-Oekraïne. En we gaan even kijken, we hebben hier Verboven. En dit is die ene plek waar Oekraïne het gelukt is om in ieder geval een aantal verdedigingslinies te doorbreken. En wat we de aankomende dagen gaan zien, is dat hier aan de westzijde Oekraïne winsten aan het boeken is. En dat is op zich wel interessant. Het is belangrijk voor Oekraïne dat dit front verbreed wordt. Want nu kan je vanuit de flank, kan er een aanval komen vanuit Rusland. En ja, dat maakt het gevaarlijk als je hier zit, want dan haal je dan al wel de weg terug. Dus dit moet breder, het moet afgevlakt worden. En dat zijn ze nu aan het doen en dat zijn ze met name aan het westen aan het doen. Maar hier bij Novopropovka hebben de Russen parachutisten eigenlijk gelegerd. Die zijn daar gekomen. En die parachutisten, dat zijn zeer capabele soldaten. Veel beter dan eigenlijk de opgeroepen soldaten die maar gewoon eigenlijk 5 dagen les hebben gehad en vervolgens de front worden gestuurd. Dus dit zijn echte soldaten. En dan weet je dus als Oekraïne dat echte soldaten ook met echte tactieken komen. En een van die tactieken is uiteraard om een flankaanval uit te voeren of om te proberen om door een aanval hier achter de linie van Oekraïne te komen. En gelukkig is het zo dat Oekraïne daar dus rekening mee heeft gehouden, want die aanval is gekomen. En die aanval kwam en de Oekraïners hebben die direct weten te stoppen. Voordat eigenlijk de tanks en gevechtsvoertuigen van die Russen bij de versterkingen waren, die dus hier zijn gelegd, hè, de linies van de Oekraïners, zijn die tanks en de bemanning ervan allemaal vernietigd. Ze zagen ze aankomen, 2,5 kilometer afstand. Ze zijn eigenlijk direct in stelling gekomen, die Oekraïners. En voordat de stellingen van de Oekraïners bereikt werden, zijn die tanks voor en achter geraakt. En vervolgens is de bemanning gaan rennen en ook die is opgejaagd en zover als kon ook geëlimineerd. Verder zien we dan hier dat Oekraïne druk uitoefent om naar het westen te komen. En die druk die gaat dus de aankomende dagen resulteren in treinwinst. Dat is eigenlijk vrijwel zeker omdat de eerste treinwinst er al is. Het gaat niet makkelijk, het is echt een flinke strijd. Maar terrein na terrein wordt door de Oekraïners veroverd. Eigenlijk moet je zeggen, de boslijn, de perceelgrenzen, dat zijn van die mooie bosstroken. Ja, die worden dus gewoon aangevallen en vernietigd. Maar daar in die bosstroken zitten de Russen. En heel gedisciplineerd zijn de Oekraïners die aan het aanvallen. En dus perceel na perceel wordt veroverd. En ja, ik denk dat ze hier dit helemaal gaan veroveren. Want ja, dat front moet vlakker. Dit is te gevaarlijk. Helaas voor de Oekraïners betekent dat ze niet echt naar het zuiden doorbreken. Want daar zit de uiteindelijke winst. Maar je wil zekerder zijn van je positie. En dan moet je eerst dit even oplossen. Even tussen aanhalingstekens, want wat ik al zeg, het is niet makkelijk, het is een zware strijd, maar Oekraïne doet dat goed. Russen hier lopen toch behoorlijk op hun laatste benen, maar ja, dat zeggen we al maanden en die Russen houden het toch steeds nog vol. En al hebben de Russen, zeggen ze zelf ook, tekort aan van alles en nog wat, ze blijven volhouden. Dus dat is echt opmerkelijk zo goed ze dat kunnen. Bij die parachutisten, daar mag je het van verwachten. Die zijn ervoor getraind, maar gemobiliseerde mensen, dat die dat zo goed volhouden, dat is eigenlijk best opmerkelijk. Dus wat dat betreft, de angst zit er blijkbaar goed in bij de Russen, dat ze doodgeschoten worden door eigen personeel als ze terugtrekken. Overgeven doen ze ook erg moeilijk. Dus het is echt een kwestie van, je moet ze, als Oekraïnse soldaat, moet je de Rus doodschieten, want hij geeft zich niet over en hij trekt ook niet terug. En dat maakt het echt wel heel erg lastig voor Oekraïne. Maar ja, hier op dit deel, hier is Oekraïne aan de winnende hand. Dat zegt niet dat ze de oorlog dus ook maar even gaan winnen. Maar dit deeltje zijn ze dan wel bezig om de Russen wat tegengas te geven en terrein te winnen. Op andere fronten
Ja, daar zien we nu dat Russische soldaten behoorlijk druk zetten en de Oekraïners eigenlijk terug laten trekken. Maar ja, uiteindelijk moet het hier gaan gebeuren. Hier kan die oorlog gewonnen of verloren worden. Dus dit is belangrijk en dan moet je dus inderdaad wel je front verbreden. Dus het is naar mijn idee voor Oekraïne goed dat ze dit hier doorzetten. Alleen wat gaat het langzaam? Het is niet anders. Nou, vond je de video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf in op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!